Welkom terug allemaal. We staan hier op de kartbaan in Strijen bij de HBM Toolfest. En Stan staat er mooi bij, of niet? Ja, zeker. We hebben er echt heel veel zin in. Straks gaan we gelijk het eerste rondje doen. Ik ga met café racen. En welke vatte jij? Ik ga met de crosser. Mooi met z'n tweeën een beetje spektakel maken. Hiernaast staan de andere YouTubers ook al. Dus het gaat echt wel een mooie dag worden. We gaan even een rondje door de stand heen doen. Kijk, deze stand, café racen mooi vooraan. Dat die de blikvanger is natuurlijk. De kaart en de crosser erachter. De kaart moeten we nog even een beetje poetsen, maar dat komt goed. Maar de rest blinkt al heel erg mooi. Dus ja, we hopen er zo een mooi dagje van te maken. En we hebben net signaal gehad. Door bijna de baan op mogen. En die ligt er netjes bij.
Wil je die ook nog proberen? Dat valt niet tegen, hè? Dat was hem weer, de HBM Toolfest. We hebben een hele leuke dag gehad, of niet? Ja, zeker. We hebben ons mooi kunnen vermaken op het circuit, zoals jullie hebben kunnen zien. En alles deed perfect, geen één mankement gehad. Dus dat is echt super. Dus er staan de projecten er weer betrouwbaar bij. En, ja, het was gewoon echt een leuke dag. Ze hebben het mooi opgezet hier. En natuurlijk hartstikke mooi dat we een circuit tot onze beschikking hebben om op te spelen. En ja, voor de rest ook de indeling van standhouders en zo was echt wel ja, super geregeld, al zag ik het zelf. Dus daarvoor HBM, heel veel complimenten. En dan was hem dan weer. Deel zo'n video, hoop ik vond je een video leuk. Like, reageer en abonneer. Tot de volgende keer.